Deze week in de serie Vogelnamen in dialect, de moedertaal van de meeste doven en slechthorenden in Nederland, de Nederlandse gebarentaal. Aan tafel Richard Kokkaar, onderzoeker bij het Gebarencentrum. Richard, goedemorgen. Goedemorgen. Leuk om hier te zijn. Hij weet alles over hoe slechthorenden en doven met elkaar over vogels communiceren. En Richard kan niet horen en daarom is ook aangeschoven Yvonne Jobsen die het gesprek vertolkt. Dat gebeurt allemaal voor de camera's van NPO Radio 1 te zien op uw mobiel of op uw laptop, wat dan ook. Dus zorg dat u de livestream even bekijkt. Dan kunt u meedoen en meeleren over deze taal. Nou, het is heel spannend voor ons, Vogels in Gebarentaal op Radio 1, maar we gaan het gewoon doen. Richard, laten we gelijk beginnen met een vogel. Kun jij... begin maar gewoon met je eerste vogel. Dan gaan we even meekijken met wat jij doet. Dat is deze. Dat is en wat denk je? Ja, je maakt een gebaar vanuit je mond en dan wijs je omhoog een paar keer. Ja, dus. Nou, misschien kan je raden wat het is. Nee, ik kan niet raden wat het is. Het is een vogel die geluid maakt. Dat is een koekoek. Dit is het gebaar van koekoek. Ja. Wat wel grappig is dat in het Nederlands, in het gesproken Nederland, is het een onomatopee, hè, koekoek. Ja. Dus dat het geluid doet de vogel na, zeg maar. Hij zegt zijn eigen naam. Precies, ja. Maar dat doen we in Nederlands gebarentaal niet. We kijken juist naar het uiterlijk van een vogel, of naar het karakter, het gedrag. Hoe ziet zo'n vogel eruit? En zo krijgt hij dan een gebaar. En dit is dus het gebaar van koekoek, want dat is wat hij doet. Ja, hij doet zijn kop een beetje omhoog en 2 keer... Ja, precies, dat is natuurlijk ook, hè? Ja, want je doet vanuit je mond, doe je 2 keer koek met je vinger. Ja. Ja. Leuk. Laten we een roofvogel nemen, de havik. De havik, ja. Dat is weer een heel ander gebaar. En dat heeft te maken met het gedrag van deze vogel. Hè. Vangt natuurlijk andere dieren. En dus zo. Rico maakt nu twee klauwen die ronddraaien. Die havik die komt eraan en die heeft zijn klauwen alvast voor zich. Ja. En nog even voor de... Ja... We horen hem nu ook. Nog even voor u thuis. U snapt natuurlijk dat Yvonne is hier niet de vogelexpert die alles over die vogels weet. Maar dat is natuurlijk de tolk van Rico. Oké, dat was de havik. Rico, die vogelnamen in Nederlandse gebarentaal, hoe zijn die in de loop der tijd ontstaan? Ja, dat is wel een interessant verhaal. De Nederlandse gebarentaal is zelfs zo'n 100 jaar verboden geweest. Wat dus betekende dat dove mensen niet mochten gebaren op school. En ook bij de opvoeding werden er geen gebaren gebruikt. Dus dat was de orale methode, dus ze moesten spreken. Met als gevolg dat heel veel vogels geen namen hadden. In ieder geval geen gebaren hadden. Totdat gebarentaal wel weer mocht. En toen bleken er wel heel veel huistuin- en keukenvogels. Die hadden wel een gebaar, zoals de duif bijvoorbeeld, hè, zoals deze. Ja, je maakt, die zie je gewoon heel vaak. Dus een soort krop onder zijn kin of zo, is dat gebaar? Een soort, ja, de duif. Ja, de borst van de duif, hè, zo ziet hij eruit. Ja. Dus dat is hoe die loopt. Ja. Dus dat is dan een duif of een kip bijvoorbeeld. Dat waren vogels waar wel gebaren voor waren, voor de snavel bijvoorbeeld. Kip is een soort tok, tok, tok. De vingertjes gaan op en neer als een soort bekje. Ja, precies. Ja. Dat is hoe die eruit ziet. He, dat tok, tok, tok is auditief, hè, het geluid. Daar hebben dove mensen niet zoveel aan. Hè? Die hebben niet zoveel aan geluid. Dus wat wij doen is, wij beschrijven vogels aan wat we zien. Dus niet aan de hand van het geluid, maar aan de hand van het gedrag en het uiterlijk. Ja. Ja, dat is natuurlijk lastig onderbreken, maar ik doe toch... Dat is dus een groot verschil met hoeveel vogelnamen in taal worden. Hè. Dat zijn vaak onomatopeeën, de gutto en de koekoek. Maar dove mensen kijken dus naar uiterlijk en gedrag. Ja, precies. Ja. Dus in Nederlands gebarentaal zijn gebaren helemaal niet verbonden aan het geluid wat een vogel maakt. Omdat het gewoon aan het geluid wat een vogel maakt, dat is helemaal niet relevant. Dus om nog terug te komen op jouw vraag, hè, dus zo'n 30 jaar geleden bleek uit onderzoek dat gebarentalen echte talen waren. Met als gevolg tweetalig onderwijs in de scholen in Nederland. En toen bleek dus dat we een gat hadden in het lexicon.
een groot gat. Ja. Omdat het 100 jaar verboden is geweest, waren er heel veel gebaren niet. Dus toen is het gebarencentrum heeft een lexicon opgezet. Het Lexicografisch Instituut, het Nederlands Gebarencentrum, is opgezet. En zij zijn verantwoordelijk geweest voor het standaardiseren van de gebaren. Er zijn heel veel gebaren verzameld. En vervolgens is het gebarenatelier opgezet. En in het atelier, daarin zitten een aantal experts uit Nederland, dove experts, die regelmatig met elkaar bijeenkomen. En zij hebben dan vervolgens weer een netwerk in hun eigen dovengemeenschap, in de regio waar zij vandaan komen. Dus wat er vaak gebeurt is dat er een lijst komt van woorden waar geen gebaren voor zijn. Zij gaan dan op zoek in hun eigen netwerk naar de gebaren daarvoor. Dan komen ze bij elkaar en dan hebben ze het daarover. Ja. Dus in deze regio doen ze dit, in deze regio doen ze dat. En zo hebben we heel veel vogelnamen, gebaren kunnen vaststellen. Laten we nog even weer een vogel doen. Ja, bijvoorbeeld een andere vogel is deze. Rico heeft nu een strak krom vingertje en daar tikt hij mee. Ik zou kunnen denken, roodborst tikt tegen het raam, maar het zou ook, een specht misschien. Een specht, tik, tik, tik. Ja, precies. Het is een specht. Ja. En hebben jullie dan ook verschillende soorten spechten? Grote, bonte, zwarte? Ja, dat moet je er dan bij zeggen, inderdaad. Hè? Dus dan hoe dat eruit ziet. Hè? Bonte specht, grote specht. Ja. Dus dat zijn allemaal dingen die je eraan toe kunt voegen. Wat ik ook nog wel een heel mooi gebaar vind, is deze. Ja, vleugeltjes. En de vleugeltjes zien we weer. En een kommetje en dan gaat zijn vinger in. Hij pakt daar iets uit. De vliegende uitpakker. Ja, dit is dan wat mijn hand is, een bloem. Dat is oké. Ja. En dit is de snavel. Nee. Oh, nou dacht ik, heb ik eens een keer iets goed. Dit is een honingzuiger. Een honingzuiger? Hebben wij de honingzuiger? Ja, ik zou bijna niet voor hem vragen, maar dat weet je niet. Hebben wij de honingzuiger, Rico, in Nederland? Of is het een buitenlandse vogel? Dit is een Nederlandse vogel. Oh, de honingzuiger. Ja, die vliegt dus op een bloem af. Maar het gebaar is inderdaad heel duidelijk. Nu zei je, die club komt bij elkaar om over vogelnamen te praten. Van in Groningen heet hij zus en in Zeeland heet hij zo. Maar maken jullie daar dan één naam van voor die vogel? Of heb je dan ook nog in gebarentaal Gronings dialect en Zeeuws of Limburgs dialect? Ja, ook dat hebben we. We hebben regionale dialecten, ja. En die hebben te maken met waar de dovenscholen stonden vroeger. We hadden altijd 5 dovenscholen in Nederland. Met als gevolg dus 5 regionale dialecten. Ja. Ken jij ook dialecten? Of ken je een Groningse vogel of een verschil met een Limburgse vogel? Nou, ik ben opgegroeid in Amsterdam. Ik ben een ras-echte Amsterdammer. Mijn ouders zijn ook doof. En ik heb ook in Amsterdam op school gezeten. Dus mijn dialect is echt Amsterdams. Ik kan de andere dialecten wel volgen, want er zijn al heel veel overeenkomsten bijvoorbeeld. Maar Groningen is voor mij makkelijk te volgen bijvoorbeeld. Maar er zijn wel gebaren die even anders zijn dan ik vind het echt stom. En weet je, het raakt me ook gewoon eigenlijk dat wij niet-dove mensen daar eigenlijk zo verdomd weinig van afweten. En wat stom dat wij gewoon niet weten dat er een dialect... Dat jij praat gewoon dus Amsterdams dialect in doventaal. Ja, in gebarentaal. In gebarentaal, ja, niet doventaal. Laten we weer even een vogel doen. Jij hebt nog wat op je lijstje staan. Doe jij maar het gebaar. Ja, deze. Rico maakt nu een kijkgebaar, alsof hij een verrekijker voor zijn ogen. Nee, ik weet het niet. Een vogel die grote ogen heeft. Oh, een uil misschien? Een uil? Nou, een uil, een kerkuil? Precies, een uil. En wat voor uil dan? Ja, dit is uil, is een soort algemeen gebaar voor het woord uil. Ja. En kerkuil je kan een kerk aan vastplakken of bos kan je eraan vastplakken. Dus precies. Dus daar komt dan het gebaar voor bos komt erbij, maar die uil heeft een eigen gebaar. Ja. En nu begrijp ik ook dat... Ja, nog een ander? Ja, ga je gang, Rico. Een ander voorbeeld is deze.
Ja, er gaan vingers naar achter uit je nek. Alsof daar iets moois uitsteekt. Hij heeft een versiering. Een camphaan of iets met versiering. Iets moois in de nek. Ja, dat is moeilijk te raden. Iets moois in zijn nek. Nee, pauw, dat is de staart. Nee, ik weet het niet. Nee, dat is het niet. Nee. Dit is een fuut. Oh, een fuut. Ja, maar goed. Van die mooie kragen, die veren die ze achterover maar ik snap het kan natuurlijk op 2 manieren. Zie ik jou nu doen. Je maakt 1 gebaar voor fuut, dus er is 1 woord voor fuut. Maar je kan natuurlijk alle vogels spellen. Zie ik jou nu ook, want je spelt ook fuut. Ja. Ja, het spellen is zeg maar de geschreven vorm van de taal. Ja, dus het is niet iets aparts op zich, zeg maar. We hebben natuurlijk gesproken taal en dat is wat je schrijft. Dus als je dat spelt, dan doe je dat. Dat is een symbool voor gesproken taal. Ja. En dat is dus wat vingerspellen ook doet. Ja. Dus ik begrijp inderdaad, in jullie gebarentaalclub, noem ik het maar even, hebben jullie een beperkt aantal vogels. Nou, wel tientallen. Gemeenschap. Ja. Jullie hebben een stuk of 50, 60 echt vogelnamen geformuleerd. 1 gebaar voor die ene vogel. Maar je kunt natuurlijk alle vogels spellen. Ja, maar spellen is geen onderdeel van de taal. Dus geen onderdeel van de gebarentaal. Dus als je een woord niet kent bijvoorbeeld, of een woord uit het buitenland, uit een andere taal, of het is heel lang, dan kun je het voor de duidelijkheid spellen. Maar het is in die zin geen onderdeel van de gebarentaal. Snap je wat ik bedoel? Ja, ik snap het. Dus ik kan je nu vragen van, nou, heb je een vogel die misschien niet op jullie lijst staat? De kraanvogel. Bijvoorbeeld? Is daar 1 gebaar voor? Nee, dat klopt. Nee. Daar is dus nog geen gebaar voor. Dus dan zou je hem moeten spellen. Dus die gaan we dus meenemen naar het gebarenatelier. Ja. Heb je dan weer, als het atelier bij elkaar komt, heb je dan weer een lijstje van, nou, die moeten nu echt weer eens even aangepakt worden, die vogels? Ja, soms heeft het heel veel te maken met actuele ontwikkelingen. Dus bijvoorbeeld in het kader van de coronacrisis zijn er heel veel nieuwe woorden bijgekomen. Ja, en dan moeten er dus ook snel nieuwe gebaren komen. Ja. Maar we konden niet bij elkaar komen. Dat kon natuurlijk niet. Dus een appgroep van de gebarenatelier-medewerkers die met elkaar filmpjes hebben gedeeld van hoe gaan we met deze woorden om. Maar dat zijn dan de coronawoorden. Maar de vogels die hebben dan niet direct een gierende haast van er moet nu heel snel een... Nee. We doen er nog even een paar. Ik begreep dat mus, merel, meeuw, dat daar iets mee... Ja, dat is het mooie aan gebarentalen. Je kan de intensiteit veranderen. Je kan de intensiteit in het gebaar zien. Dus bijvoorbeeld het gebaar meeuw is een grote vogel. Ja, en er wordt dus druk gewapperd. Een grote, uitgebreide wapper. Ja. Merel is zo. Dat is sneller. Rico flappert nu sneller met... Hij stijgt bijna op. Flappert nu sneller. Ja, en mus is een klein vogeltje. En dat doe je dus zo. Oké, ja. Maar goed, er zijn mus, merel, meeuw. Zie je het verschil? Ja, ik zie het. Kijk, ik doe nu een meeuw. Is dat, Rico, wordt dat een beetje wat, mijn meeuw? Ik doe nu nog meer. Ja, echt... een beetje grote vogel. Horizontaal flapperen. Grote vogel, grote meeuw, grote zilvermeeuw. Ja, leuk. We doen er nog even. Even kijken, een vogel. Ja, deze is wel leuk, de grutto. Want in spreektaal is natuurlijk grutto onomatopee. Grutto, hij zegt zijn eigen naam. En wat is die dan in gebarentaal? Een hele lange snavel. Hele scherpe snavel. Precies. Dus een beschrijving van het uiterlijk in dit geval. Hè? Ja. Dit is zoals die eruit ziet. Ja. Maar dan raad ik maar even dat op die lijst met gebarentaalvogels... dat er ook een heleboel steltlopers met lange snavels nog niet op gebarennaam gebracht zijn. Want je zou ook zomaar kunnen denken de tureluur. Jawel, ooievaar hebben we bijvoorbeeld wel. Oh ja. Is die dan, hoe is die dan? Het is wel anders. Dit is ooievaar. Ja. Hele lange snavel. Een veel langere snavel. Ja. En een grutto is dun. Ja. Het is een dunne snavel. Ja. Dus dat is weer anders dan een ooievaar. En dan heb je bijvoorbeeld ook... haaksnavels, ja. Wat ik denk... De papegaai, die heeft bijvoorbeeld een hele kromme snavel. Ja. Parkiet is dan weer wat kleiner. Dus dan kan je dus ook weer het verschil zien tussen de grote en de kleine snavel. Ja. En dit is een heel klein parkiet. Oké, ja.
Dus je ziet dan ook het verschil tussen grote kromme snavel, kleine kromme snavel. Ja. Ik vind het heerlijk, Rico en Yvonne. Ik zou nog een uur door kunnen gaan met jullie. Het is echt erg leuk en ook leerzaam. Wat ik net al zei, het is belachelijk dat heel veel niet-dove mensen daar zo weinig van weten, van die taal. Ik vind het, een openbaring. Iedereen moet gewoon een beetje gebaren leren. Zeker, dat vind ik ook. Nou, wij hebben een heel klein beetje geleerd. Geweldig bedankt. Op onze website veel meer informatie. En ook nog een quiz met gebaren. Rico en Yvonne, bedankt voor jullie komst naar het Naardermeer. Heel erg leuk. Dank jullie wel.